Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Goeiedag kijkers en luisteraars van Kuturu TV. U ziet ons vandaag samen in beeld zitten en wel om het volgende. Afgelopen week is er voor veel Surinamers een schokkend beeld naar buiten gekomen, waar een ernstig zieke moeder met haar 2 kinderen in beeld wordt gebracht. En het is natuurlijk erg, iedereen heeft ingesprongen om hulp te bieden, maar toch rijst bij mij de vraag op van hoe heeft het zo ver kunnen komen. En daarover praat ik met mevrouw Melgers. Ik heb mevrouw Melgers gevraagd, maar mevrouw Melgers, wie bent u eigenlijk? Want ze kent de materie. Dus die vraag, mevrouw Melgers, welkom in het programma. Ja, dank u wel, dank u wel. En odi, ala de lobby wang. Volgens mij gomoro fara. Dus maar zij zijn de bemoedigende teksten die me. Voorlopig mijn kaats terug. Maar met de jong grantangi, a druk man te vroeg op lolong. Maar ja, grantangi voor de bemoedigende woorden. Mijn vergiet de smatapsi. De binnenlandbewoners naar van de inheemse. Ik ben kangawa actie toch? Van Akon over een situatie. Feitelijk hebben de wans maar voor persa doro, hè? Ja, klopt. Oké. Met je grantangi voor dat, want a wiki de srana mam chinzo, a wiki a team samus broko samen. Zijn er met tak anaf sa, omdat je op RL-leden, je op DL-leden in de wijken, toch? Je op maatschappelijk werken, je op buurtmanager. Miroko in welgelegen, om een jaar, alle de heren kom biggie, die hebben de eigen gezin, toch? Om een buurtmanager, meneer Ratipau. Tegen buurtmanager, ja mevrouw Melgers, dat een buurtmanager sap van mijn heer in Osodede. Begrijpt u? Ja. Dat wil zeggen controle, D. De RR en de DL-leden, wij hadden als organisatie straatcoördinatoren. Dus je hebt een straat, bijvoorbeeld wat voor straat is hier? Yes. Kotak Charlesburg, op een passie. Dan de RRDR, deze man moest coördineren op passie. Dat one taki, je subsepsa i ala oso. En het is ook toe de buurtjes masabi. If you have een buurvrouw of sang, hoe is bemoei? Maar if je een buurvrouw in Masera of wat, altijd je look een man gwint harak. En minetje aan mijn harak. Want in zo'n case, de kinderen gingen niet meer naar school. Die moeder is thuis, de kinderen zorgen voor de moeder. Dan vraag ik me af, kent de huisarts dus dan de situatie niet van die mevrouw, zodat hij ook wat kan doen? Dus de huisarts had gewerkt. Als de RRDR hun werkzaamheden hadden gedaan. De buurtmanager, je moet bellen. De buurtmanager, oké, maar die ene kende zijn werk. Je moest het alleen maar doorgeven van meneer Ratipau. Oh, Amasaba hier in Oslo. Dus het was zo makkelijk om te werken. Ja. Dus de mensen moeten zich attack zijn desma abi. Desma moest maar sapsanning en van die moest voeren uit. Ja. En de mensen zijn in beeld gebracht. Ik ben dankbaar weer naar de pers. Ja, zeker. Maar wat ik wel wil aangeven, er is al een stempel gedrukt op die kinderen. Ja. Ja. Deze kinderen, wanneer ze
een titel hebben of een bedrijf hebben of een ministerie hebben bekleed of zo. Dat kan niet. Dat zou op sa dan in een sababtje. Maar besiki toch, het blijft. Dat moeten we niet uit het oog verliezen. Als stempel. En dat kan gaan werken naar een leerproces. Dat kan brengen naar drugs, dat kan brengen naar zwerver. Begrijpt u? Ik ben ook zo'n beetje gaan zitten denken, hoe komt het? Die vrouw was heel erg ziek. Ik weet, omdat ik een transfer ben geweest in het ziekenhuis, RKZ. Ik heb heel mooi werk daar verricht. Ja, misschien kun je aan de mensen uitleggen wat transfer precies is. Transfer is, eigenlijk alle ziekenhuizen kunnen het overnemen, vooral met personeelstekort, is zorgen dat er geen langliggers zijn. Toch? Dus SAMSA, dus te amasiki, of op het moment dat de patiënt komt in zee, toch? Dat je ziekbaar, zo'n type patiënt, vooral de beroerte, wang, dus masasiki echt, dan we hoor crew toe, zowel naar de datra, naar fysio, je legt uit, zo'n patiënt uit kon. Dat je begint ook aan huissituatie, begint betrek aan familie erbij, je legt je uit aanpassing. Want if a fysio geeft aan dat je ook een rolstoelpatiënt, dan sabi dat je past niet aan. Het toilet moet passen aan. In een badkamer pot steun, weet je dat. Ja. En wat belangrijk is, betrek een familie erbij, like de leerwassie in een atoso. Want toen het kost de zusters, maar als je kade voor jeppie, dan zijn ze niet zichtbaar. Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Ja, nee, maar dus eigenlijk, dus wat u zegt is van, het werkt niet, het systeem werkt niet. Het werkt niet. Daarom is het zo ver gekomen. En het is begin naar Brunswijk, Santoki. Omdat een herstelplanner, hoe heet hij weer, mijn vader, ik vind het ook niet belangrijk, maar wel voor het volk, Spencer. Toch? Hij heeft alles vernietigd. En let me talk toe, if SZF die een verpleeghuis, toch? Dat is maar op een speciale kadedrimung of fomung. Dat is bij varing, ik had het laatst gezegd, dat na een bijbetaling of je moet inkomen. Dat inkoming, dat naar sociale zaken. Dus als er den moefsa, zowel een thuiszorg, dan je gaat naar sociale zaken. Dat sociale zaken, op de verpleeghuizen, zij vallen onder sociale zaken. Dus niet vallen onder staat, maar ook sociale zaken. Dus particulier, ik ga naar sociale zaken, verpleeghuis. En thuiszorg, just the same. Toch? Dus er is een band. Er is ook wat sansa dit toe. Indien je op een mama voor 58 of 54 jaar en een huissituatie is slecht, Chine Luko, dan is het alleen de minister die kan die toestemming dat hij kan gaan naar Asiana, naar Esther Stichting. Dus er zijn mogelijkheden, maar atori voor een geval die zie, mijn sap of de met contact naar sociale zaken. Nee, maar hoe je het zo kan, als je zo'n case hebt, wat zou moeten gebeuren? Wat zijn de stappen die genomen zouden moeten worden? Als eerste een huisarts. De familie, ik ga naar huisarts. Het gaat niet zo goed met mama, ze kan niet lopen. Dan is het de taak van de arts, daarom heet hij huisarts. Om te gaan kijken wat er gebeurt. En dan gaat de huisarts naar maatschappelijk werk. En dan vraagt hij naar de maatschappij, of hij verwijst naar de ziekenhuis. Dus aan de hand van situatie. Toch? En feitelijk dan zou de maatschappelijk werker erbij komen. Waardoor een gezin, de team, wordt gelijk dan gezet in een instelling, een huis, een kindertehuis. Begrijpt u? Dus je ziet van Eiluso. Een kindertehuis. Dit hoefde niet zo ver te komen. Toch? Ik kan begin met de las ai. Dat gezin dat die. En die in las ai, dat nou is dom.
Dat we koop cruderi. En voor cruderi dan sap van. Want if een team kan komen bijeen. Maar ik heb wel heel wat actoren heb ik niet gezien. Meer de DC en al die toestanden. En wie zou erbij moeten zijn dan? Wat bedoelt voor Ja, die actoren. om te voorkomen Yes. dat akkoon zo. Mhm. De huisarts Mhm. en misschien wordt de persoon gestuurd naar het ziekenhuis. Je hebt daar de maatschappelijk werkers. Er zijn geen maatschappelijk werkers. Maar er moeten maatschappelijk werkers zijn. Die vangt gelijk een huissituatie. En put tot een case. Waardoor die kinderen die blootgesteld zijn. Met alle respect hoor voor de pers. Ja. Toch, die een stempel hebben. Toch, die krijgen dan een plek in een tehuis. Ja. Ja. Is je van een loeso? Het hoeft Ja. niet zo te zijn. Nee, ik vind het, Dus die misschien, omdat wij het doen. Maar wij hebben de inspecteur. En ik heb hem laatst gezegd, inspecteur, het gaat niet zo goed met de buurtmanagers. Hè? Ze laten het liggen. Ja. Ja. Toch? Omdat bepaalde items, dat je ziet dat de man net doordrapen. Toch? Want vrouw bij Belmi zegt, er zijn 2 mensen daar. Ze lijken niet zo gek. Ze lijken niet zo best. En die tien en mishandel en zo. En de man is die dem tien kotaklik spring gaan. Mhm. Dat ik denk een geval voor een man sa. Want abes dem tien trafas. Ja, hij zag varkens of beren. Ja, of ja. wat. En aan de hand daarvan dat ik bel een inspecteur. De inspecteur bel een buurtmanager. Maar er is niks van terechtgekomen. Ik ben persoonlijk gegaan naar het bureau. Voor leg uit. De inspecteur, zo, heeft gebeld. Dit en dit en dit speelt. Dan een vrouw naar UI. Zijn ze geweest of zijn ze niet geweest? Begrijp je? Ja, ik begrijp het. Ja, maar Dus dat het is- weet ik. Dus het hoefde niet zo ver. Het is al gebeurd. Juist. Maar laat het een eye-opener zijn. Dat we terug moeten gaan naar hoe het was. De jongen heeft wel gelegen tegen me. Mevrouw Jetty altijd vraagt niet over de tijd van toen. We zijn nu anders, want uw gedrag is ook nul. Weet je? Dus dat men legde uit. Je moet een wortel hebben dat abon grow. Ja. En dat in op pura wortel, want dat is gebeurd, Santoki, Brunswijk, de pura heerwortel is ababosa bij van drapen met water en Ja. toch? De pura heerwortel. Mhm. Ik vind het jammer, maar die kinderen moeten sowieso begeleid worden. Ja. Want misschien hebben die kinderen de plaats genomen van een volwassen persoon. Dus dat wil zeggen, het is niet hun ding, Ja. toch? Dan krijgen ze andere afwijkingen. En ik herhaal het nog een keer. Het hoefde niet zo ver te komen, omdat er vastleggingen zijn. Van, je moest pak een zaak aan. De RR, de DR-leden zijn heel belangrijk. Als ze mevrouw Melgers niet zien, en ze weten ze lopen langs, en ze kennen mijn gedragingen, toch? Want soms, mijn auto die onder osso, en dus mijn consumie dat die tinta, de auto is er, dus ze is binnen. Ja. Begrijpt u? Ja. A controle zat er. Ja. En dat moet er zijn. Dat het zo lang heeft geduurd, maar ik ben blij voor Ja, zeker. mevrouw Eijk dat ze via de pers dat ze een bijdrage heeft geleverd. Maar het moet ook een eye-opener zijn. En we moeten waakzaam zijn. Kijk, ik kreeg gewoon de kriebels voor onze kinderen. Ja. Die later ministers zouden moeten zijn. Begrijpt u? Dus dat is een case van de... Van die... Ja, van de, want u zat ermee, hè? Ja, ik zat ermee. Ik vond het gewoon verschrikkelijk om. Je opent Facebook, je ziet opeens een ernstig zieke vrouw, je ziet die kinderen. Ik zag die jongens ook kijken in de camera. Ja, En het heeft natuurlijk een heleboel mensen ook aangesproken. ja. Maar ja, waarom niet eerder? Waarom heeft het niemand eerder aangesproken? Want de situatie was al zo. En daarom die vraag van, hoe dan? Ik moet ook. Dus wat ik nog wil aanhalen, de huisdokter is heel belangrijk. RRD en leden, heel belangrijk. De buurmanager is heel belangrijk. En vergeet u de DC niet. Want dat jullie koffen een potje zo dressing erin, ze komen boven water. Ja, toch? Nou, dat heeft u dus dan mogen horen van mevrouw Melgers. En dan gaan we met deze woorden afsluiten. Ik ben Natasja Konrad voor Kulturo TV. Like, subscribe en share. Fijne dag. Fijne dag.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation.